Een lietse 300 medewerkers van Caparis samenlichaam van de Monbetiert op het Jereveen voor een protestdag in Ulft. Maar als doel gemeentebestuurders er nog van te uitzoeken dat ze tegen het bestuursakkoord stemmen moeten en de miljoenenbezuinigings van het Rijk. Want dat betekent meer taken voor de gemeente zonder dat die dergelijk meer geld voor krijgen. Want 1,8 miljoen bezuinigingen, dat vinden wij wel een hele hoop. Ja, want als dat teruggaat? Nou ja, dat zeg ik. Dan houdt te zien dat die naar je wetten komt. En dat er binnen de sociale werkers heel wat verordeneert. Ja, maar is dat zo min? Voor een aantal mensen wel, denken wij. Duizenden medewerkers van sociale werkverzekeringen 3 jaar hun baan te verliezen. En moeten dan verplicht terugstromen naar regulier werk. En dat jouw bij deze specifieke groep nou al een soort opspoor. Ik ben er ook wel een beetje bang voor. Ik zie met mijn spieren en gewrichten en zo, dan kan ik echt niet bij een gewoon bedrijf werken. Nee? Nee, dat lukt net. Nee. Dus je moet eigenlijk je werk hier houden, want anders kom je misschien wel tussen te zitten. Ja, klopt het. Ja. En dat wil ik niet. Ik wil niet achter de gerame hier zitten, hè. Is je er wel eens wekker van hoe het komt? Jawel. Ja. Wat denk je, Jo? Nou ja, dan denk ik, ja, hoe zou het weer komen morgen? Toch wel een beetje angst. Ja. Bij het vertrek zit de stemming er dikwijls nog goed in. Later op het dag werd duidelijk dat het bestuursakkoord aangenomen is, maar het hartstikke sociale werkverzekering afwijst. En dus gaat het Caparis-personeel op tijd waarom naar Friesland. Maar de zware oer, hoe komt het met mijn werk, blauwen. Het is juist gewoon dat mensen die gewoon normaal hun werk eerst doen, dat nou naar het ziekenhuis gaan, naar de dokter gaan, medicijn halen, omdat ze heel onrustig zijn, heel onzeker zijn wat betreft de toekomst.